de geconstateerde pijnpunten over de jaren heen en, jammer genoeg, heeft vanaf het begin de Consensus Rijkswet als een instrument een negatieve wending gehad. En vooral als machtsmiddel gebruikt. En mag ik aan alle delegaties meegeven om het COHO als voorbeeld daarvan te nemen. Waarin het COHO, dat als onderlinge regeling begon, werd overeengekomen tussen de regeringen van de landen, dat als dat niet als Consensus Rijkswet werd doorgevoerd, de hele afspraak zou komen te vervallen. Nogmaals, meneer de voorzitter, namens deelgroep 1. Het instrument Consensus Rijkswet is nodig en nuttig. We moeten erop blijven staan als IPCO dat de procedure die wij hebben afgesproken wordt geformaliseerd en dat een evaluatie wordt gedaan van de bestaande rijkswetten die eigenlijk de negatieve wending die ik zojuist heb genoemd hebben aangegeven. Dus, meneer de voorzitter, dat zijn onze conclusies. Leden, voldoende belicht en besproken. Consensusrijkswetten die moeten kunnen blijven bestaan. Samenwerking is belangrijk, maar we moeten de procedure vastleggen, zoals ook in IPCO-verband is besproken. En dat moet duurzaam worden vastgelegd.